niet. Wat zijn er dan? We moeten even aan de kant, want Sinterklaas komt zo eraan. Sinterklaas komt er nog. Zo, ik ben geabonneerd. Sinterklaas komt er nog. Fries gezond met de wol. Zeg ho. Ze belt me Ho, ho. op, mijn moeder wil weten. Zijn we nog net in het paard, Jere? We staan net in het paard, hoor. Nee, volgens mij niet hoor. Bij wat je nou op meneer, op Sinterklaas? Nou ja, ik kom hier alleen nog even kijken om, hoe het in allemaal gaat. Ja, nou, Het is een kinderwees niet, maar die protestanten die ze dag hebben, die moeten ze op een boot zetten en voor de krokodil die makkelijk maar voor een krokodil. Ja, dan is het direct af. Ja, zei je, die meesten huilen hebben net bij. Nee, absoluut niet. Dat slaat er nergens op. Het is een kinderfeest. Nee, en wat En mag laat dat gaan. ja, wat mag er nou gebeuren dan? Die lui die moeten er in principe tussen weghalen en laat het kinderfeest gewoon doorgaan zodat het hoort. Ja, zo ja. No? Dus ja, verder is er weinig aan doen. Want, Ja, ik ken gewoon, hè. Je mag gewoon demonstreren ja, vanzelf. maar ja, dat was net ook geval ook. Ik bedoel, nou roepen ze daar leuzen en dergelijke. Ja. En er stonden hier ergens 2 man, die stonden hier en die riepen wat. Tegenprotest en dergelijke dingen, die worden direct wegsturen. Dan laat ze die mensen niet wegkoppen. Nou? Ja, ik snap het, ja, ik snap wat je zegt, ja. Ja, nou ja, zo is het. Ik kan er verder weinig van vertellen. Best, wat je op Sinterklaas.